Yes, whiny boy, yes. Jelle witan, kijk hier man, papaitan, ik geef hem lekker in het zien man. Jelle wit, hij moet dan op hoor, hij daar. Kijk hier, hij elke dag bam. Alle dag, hij moet nodig naar hier en hij heet hem. Goh, ja, mijn boom, no zijn man. Ik heb hij niet, maar ga lekker in het zien man. Je moet paje maren zei. Alle veel. En je kolen en omkop, zakken nekken ja. Mijn broer paje vorms van mijn paje op die dek. Hij moet hakken paje, ik ga hem lekker hakken doen. Hij weet hoe ga je komen doen. Ik paje waarom niet. Hij moet komen, hij moet komen. Ik ga hem fek man, hij is lekker fit. Hij is bushman. Nee broer, ik heb hij bushman. Elis, jo, hij valt niet zo. Een paar hij valt niet zo. Nee, mijn broer is oos, hij heeft pan. Jo, kijk hier. Die boer heeft om op het jaarloe. Hij is mami, ja, mama, ja. Waar kan je daar hier recht? Mijn broer, hij ligt hier bij jullie net. Jo, tappen, pijten, nullen. Mijn broer, hij is hier rechter van de onmoeilijke pijtjaren aan. Jo, mijn broer, zij is haar aan het net maken. Ik kan de moe gaan en nikken. Jullie weten hoe kan het nikken. Oh, nacht nikken. Mijn broer, kan ik bij je paard, mijn broer. Kijk hier, jo. Mijn broer van 5 man gaan we nikken aankap, mijn broer. Hij maakt een nikken van mij niet, mijn broer. Wat zeg hij man nikken, moe, hij man nikken niet. Hij man is net nikken niet. Jo, kijk hier man, wie nog een jennetje man. Geef we nog een jennetje van mij man, jullie weten. Kijk hier. Pijten we paje moerom. Jo, op een sokken aan, jullie pies. Zij keren moerom, in panen moerom. Mami, ja, mijn moerom. Jo. Om niet zijn die boei, om zak om lekker, hij weet hoe komen die. Mami, ja, hij kan niet, nee, op hem kop, hij weet hoe hij komt. Ja, hij net de kop om hem trek, hij weet wat hij zei niet, hij weet hoe kom ik hier. Kijk hier man, meneer Akka niet man, daar Akka bij je moet rekken nekken niet. Jo, je schoenen rekken nekken niet, dan maak je aan hem was. Mijn broer kan ik elke dag moet pijten. Mijn broer zei wat hij moet doen. Mijn broer zei je niet notice. Zei hij wist die poppen kan. Mijn broer, ik kan hem samen. Als hij eruit van wat hij komt met je. Jo, ik kan je bij wat hij komt. Mijn broer, daar ga je bij je niet. Zij moet lekker iets bij je eten, mijn broer. Je mag me fit eruit. Nee broer. Jo, kijk hier. Mensen weten me maken aan man. Whiny boy man. Ik hier man. Niet me bij je paard. Jo, hij moet bij je party man. Jullie weten man. Hai, jullie weten hoe kom je hier man. Oh, als net bij uitjes. Die net een paard voor uitjes. Jullie weten. Kijk hier man, nog een jennetje. Ik word net deel. Ik maak een nikke met poenikke. Alleen net allemaal net je nat. Nee broer, ik zeg net 3 nachten op die dik. Hij zegt, whiny boy op die dik. Hij weet een whiny boy gaan de nikke maken. Hij natte je aan mijn poen. Hij zegt, hij moet net je bak uit zien wijten man. Nee mijn broer, hoe kan ik een pijten beef? Net van meisjes. Nee broer, die meisjes willen wel mijn heren. Hij is uitzien. Mijn broer, ik kan niet japie. Ik zeg een dikke hier, moet je niet pijten. Mijn broer, die was gekottie. Zij moet je haren boor, joh je haren dik mijn broer. Ik zak een dikke. Ik nacht nikken, ik maak het nikken. Ik weet hoe kom je hier. Mijn broer, ik kom niet in nikken karretje. Maar ik kom mijn nikken top. Mijn broer, ik zeg je samen. Ik roep nikken. Dan kijk, ik zeg mijn broer, kom hier toe. Mijn broer, kom maar nikken. Alle dingen, gaat allemaal samen. Ik zeg, oh. Jullie moeten rekken nikken niet. Jullie moeten elke aan de mond was. Jo? Jullie weten hoe kom je hier. Je oren is veel. Jo? Mijn broer kan niet japen, mijn broer. Je paarden ze moet zeggen, mijn broer. Ik weet hoe kom je hier. Nee, mijn broer, maak het aan voor jezelf, mijn broer. Zijn papa, je is hem na, wanneer? Jo, is hem na te, ik wil me goed dat die. Ik zeg, kom naar mijn broer. Je moet rekken, wil je goed is, dan moet je niet afvien. Dan kan niet zeggen, mijn broer. Ik zeg, nikken, je, dag nikken. Ik man, jo. Jullie weten hoe man kost man. Ik wil jullie 4 zal doen man. Ik wil niet dat ik wil niet op. Ik maak het nikken en ik weet dat. Hij te zitten met po. Ik zeg een nikken. Only one op die tek. Alle weten op die tek. Ik zeg een nikken ja.
maka neka my boo, ano maisha si neka ni, naka neka ni, ay saka neka, ay set up a shoe, my boo, and it hagas, I seen a nice corner, yo, and it hagas Olympic tic, my boo, I get it, I aan het goed uit te zien, I hear shit, I hear zoals je te zien, elke dag je tijd zoals ik aan, my boo is dan naai, my boo, wat aan, ik zeg tegen je, yo, daar kom ik terug, op een feestje aan. Amo zei nou we pijten nou zie mijn boete moet je was o ze voor mij mijn boe ik ga niet lekker maken man.